Vlaanderen. Het prachtig onderdeel van uw koninkrijk. Het onderdeel waarvan we wel eens zeggen, waar ligt hier nou eigenlijk de grens? Is die grens met het noorden, met het zuiden? We zijn trots dat we een grensregio zijn. En dat maakt ook dat we uitdagingen zien om met elkaar van Zeeuws-Vlaanderen een geweldige regio te maken. Met al onze buren. Als 2,5 meter NAP min plus naar binnen, dan wordt het gedempt tot 0,5 meter en dan stroomt het 2 keer in een etmaal de goed hier 1 miljoen kubieke meter water. Koninklijke hoogheden, excellenties, dames en heren, van harte welkom op deze feestelijke en ook wel historische middag. Historisch omdat zijn Koninklijke Hoogheid, Majesteit, Koning Willem-Alexander en Hare Majesteit Koningin Maxima vandaag de Sluiskeeltunnel officieel zullen openen. En feestelijk omdat daarmee die ellenlange wachttijden voor de brug hier voorbij zijn. U weet het allemaal, de brug stond zo vaak open, u moest zo lang wachten. Nou, dat is straks allemaal voorbij. En dat met een project dat binnen de tijd en ook nog eens binnen budget is gerealiseerd. Nou, als dat geen reden voor trots is, dan weet ik het ook niet meer. Majesteit, dan mag ik u uitnodigen om met een artistieke handeling deze tunnel officieel te openen.